Maar je bent al heel erg gericht op, hè? Je hebt het over het heien van palen. Dit is geen palen heien, dit is palen schroeven. Dit is dus echt schroeven? Ja, ja. Schroeven. Het ziet er heel stoer uit, dus dat is een ham voor plaatje, geloof ik. Ja, ja. Die vroegen dan... Gaat gebeuren. Dat wordt je betonijs als er nu aankomt, of niet? Of is dat een ander? Gewoon, hij rijdt achter je, rijdt en komt er... Oh, dat kan wel, ja. Nu gaat hij draaien, ja. Dat is een handbom, hè? Ja. Maar nu draait hij mooi, hoor. De open brug kan je dan straks naar hier achter het strandeiland gaan, dat in feite al aangelegd is. Het zand van het strandeiland ligt er ook al. Ja, allemaal van die stappen in het proces. Het is uniek dat je gewoon een stuk nieuw land kan maken, zoals strandeiland en hierachter centrumeiland. Waarbij je veel ruimte krijgt om huis te bouwen. Strandeiland in qua opzet en hoe we dat gaan bouwen. En dat de functies er allemaal in gehuisvest worden naast bouwen. Dat is natuurlijk, dat hoort bij een stad. Een stad is natuurlijk niet alleen maar huizen, maar er moet veel meer bij. En daar is goed over nagedacht en dat zal je straks terugzien op Eiburg. Op strandeiland natuurlijk.